Matin vascularich, cymra haswniu. Ha mi nog eens gewasje gema, agus grojo jerechach gan yaku. Ha misje sio eerst, kodri taramot me wahen, zo'n eentje geef me geen noepa de hakin geef, vlog in haken sio. Agus, maar hisju, een gred gehi, zal ha a hula uit de hasni janu in haken sio eerst, kochiaatje is een project, glosse takken, agus een story, hashing dolle hierig mahen, le Michael Rosen. Ha mi nog eens geweld biachen kuich a korderijf, agus hisju in haken sio, geweld sheen slie, janu tronnen jaar, tashin jere naving, tronval stekjoch, tron hachke, agus een nush, hashin jere go tronnachalje goroche, agus had rien een muaf, varum ro een mahen falloch. So, en haken sio, rien een muaf. So, hashin jegeri in haken sio, Genjan sheisje uaf. Stokken boering geef uaf bekke janu, agus a goed ganen den jak, dit hef de wagen. Agus stokken boering geef uaf woorde janu, geef peen, maar den van boering geef a gole falloch. We shin even nach bieg. Hisju gewel shin een koigef schaken, gan een project glosse taking. Agus een naaichaken, Bishin cursus girok ganat hi biachken, een shiau shachen, a chaniel shin gobi kur grid moer suas en naihaken, skaas gewel tor ruten spoor shalo gobi aken gaif, een haken meerich. Agus ishi me gaif me geen shin en naihaken. Ach, agus kurumi noot gachi gu ne mummies agus ne daddies aku achami esakute hat hachert. So ha mi nog eens een gafsju spoors in haken sjo, leis na biachke na haking, ha mi heen agus taramot te vallen vanish. Cheerie!